Ik ben Loïc en ik ben zot van lokale producten. Ik ga op zoek naar top ingrediënten bij straffe producenten van bij ons. Kom, meekjes. Mooi, ja. Kom, een lekker eten open. En rustig iedereen. Zalig. Wat zijn ze dan, Tom? De dames? Ja, dat zijn de schapen die ik melk. Het zijn Belgisch melkschaap, schapen. Er zijn er nog maar een 700-tal in de wereld. In de wereld? Ja, ja, het is een met uitsterven bedreigd ras. Dus dat is eigenlijk een super exclusieve kaas dat jij hier maakt. Ja, als je het zo wil bekijken, wel ja. Een topkop kan jij. Wij melken hier onze schapen op de boerderij en dan pakken we verse melk en wij gaan die dan opwarmen en dan wordt die gestremd. Gestremd? Ja, dan wordt die, is eigenlijk het vastmaken van de melk. Oké, dat die niet meer lopend is. Dat is niet meer lopend. Hier hebben we de gestremde melk. Gestremde melk? Ja. Dus de vaste melk? De melk is vast geworden, ja. Mag ik daar aankomen? Oh. Nee, best niet. Ik ga je tonen, hè. We willen eigenlijk het vaste gedeelte van het waterachtige gedeelte scheiden. Het vaste gedeelte, dat wordt de kaas natuurlijk. Ik denk dat we nu wel echt bijna zijn. Dus de kaas is nu gesneden. Ja. En we gaan nu de vongel eigenlijk in de vormen scheppen. Ja. Ik zal het u laten doen, maar je gaat je handen verbranden. Ja. Mm-hmm. Voor mij mag je het vullen. Het is heet, hè. Eens proberen. Woehoe! Wow, meisje. Ça va, dat is perfect zo eigenlijk. Heel warm. Dit is eigenlijk perfect. Ja? Mag eruit? Ja. Zet maar op de pers. Mag je daar al eens van proeven zo? Zeker. Is dat lekker? Dat smaakt naar niet veel op deze moment. Het is de rijping die de smaak geeft. Oké. Proeft een beetje naar mozzarella. Ja, ja. Ik vind het niet slecht. Subtiel, ja. Maar niet slecht. Naar de pers. Ja. En dan rijpen? Nee, gaat hij eerst nog in de pekel. Oké. Dat is eigenlijk het zouten. Na het pekelen wordt hij gecoat. Dat is eigenlijk het schelken rond de kaas dat we er gaan rondrijden. Als je wilt, ik heb er eentje klaarstaan voor u. Kijk hoor. Dus dat is die geperste kaas. En gepekeld. En gepekeld. Ja, die gaat zout zijn. Dat ruikt al lekker. Coaten. Oh jongen, is dat voor iets? Dat is een soort eetbare plastic. Ah ja. Dus, is dat dus om de kaas te beschermen? Ja, beschermen tegen schimmels, tegen slechte schimmels, goede schimmels eigenlijk ook. En dat hem niet uitdroogt ook. Ja. En dat moet je handmatig met elke kaas doen? Ja, dat is kaas maken. Wat is het volgende? Dan gaan we die in de rijpingscel leggen. Oké. Okay. Kan die 4 weken rusten, rijpen. Ik ga geen 4 weken wachten. Hè. Gelukkig heb ik er nogal die klaar is. Je hebt er klaar, chanske. Eerst. Alsjeblieft. Dat is hem. Dat kan niet anders. Het een topgerecht gaat worden. Merci, Tom. Alsjeblieft. En jij ook, merci. En ik proef van je eigen ding? Ik weet dat niet.